1 juli is een bijzondere dag in Kalmerswaag. Het grote Kalmerswaag is namelijk jeetje. 50 jaar in binnen de drie dorpen Zwagerveen, Zoonbulten en het Lietse dorp Kalmerswaag samenvoegt tot één groot dorp Kalmerswaag. En vandaar de naam van het dorpshuis, de drie dorpen. Ja, want die drie dorpen, daar wie ik wel eventjes benijd naar. Waarom had zij betocht om Geert te voegen? Ja, in jongetje in Zondag gaan wij uit de geschiedenis nagaan, had het toenmalige dwarsbelang van Kalmerswaag, Veenkleester en Zwagerveen en Zoonbulten. Dat zijn toen 4 dorpen betocht van, hey, uw dorpen binnen sabeltje in elkaar omgegroeid, ben eigenlijk in elkaar gegroeid. Laten we bezieken om daar één dorp van te maken, want je herkent eigenlijk de scheiding tussen de dorpen net meer. De eerste binnen Kalmerswager is Henk Harmens. Hij zegt op 1 juli dus ook Abraham. Wat ik begrepen heb, ben ik de eerste die in dat nieuwe plak ben is. Ik ben vroeger 2 dorpen en op de dag dat ik geboren ben op 1 juli, 50 jaar geleden. Ja, ik ben die 2 dorpen bij elkaar gekomen en is het officieel Kalmerswaag geworden. Harmens wen het al een aantal jaren in Zwolle, maar voor deze feestelijkheid kwam hij speciaal waarom naar de Zwaag. Nou ja, 50 wordt is natuurlijk altijd speciaal, maar ik vind het sowieso leuk om deze uitnodiging te krijgen van hem om deze dag hier ook even te vieren. Ik kom nog regelmatig in de Zwaag, uw mem ben ik hier nog en ik kan protte vrienden hier nog in de omgeving wijnen. Dus ja, toen ik het jaar van uw mem, er gaat wat gebeuren, ik vond zoiets van, dat ik ook vrij van hem, dat mag bijwijzen. Dus dat betreft maakt het wel extra speciaal. Of Harmens eer als iemand waarom commercieel naar Kalmerswaag valt te besjen, maar als de Zwaag 100 worden mij? Dan ga ik er vanuit dat ik er weer bij ben, 50 jaar en dan vieren we dan weer een feestje.